LGOG en SHCL presenteren Limburgs Verleden. Zo, de eerste podcast die ik uit mijn eigen huis doe. Dr. Chris Dols, welkom bij onze podcast Limburgs Verleden. Ik weet niet goed hoe ik u moet introduceren. Hè? Auteur, ja, historicus, liedjesschrijver, conservator. Wat is de aanspreekterm? Wat zullen we gebruiken vandaag? Nou ja, het is het allemaal een beetje. Hè? Maar eerst en vooral toch geschiedenisman, zullen we maar zeggen, in hart en nieren. Ja. Wat is, en dat is waarschijnlijk ook wel leuk voor de luisteraars, waarom de keuze om geschiedenis te gaan studeren? Ja, dat is eigenlijk de classic story van een fantastische docent op de middelbare school. Oké. Leon Canisius, als hij luistert, Leon bedankt. Nee, is iemand die kon echt waanzinnig fascinerend en meeslepend vertellen over het verleden. En ja, dat is wat je dan nodig hebt vaak. Hè? Iemand, ik hoor dat ook bij heel veel collega's, hoor ik dat van, oh ja, maar het was iemand op de middelbare school die waanzinnig goed kon vertellen. Ja. En natuurlijk, als je naar wetenschap gaat kijken en wetenschapsbeoefening, het is analyse, het is beschrijving, maar onder de streep, dat zei mijn leermeester Callum Brown in Dundee, de University of Dundee, Schotland, altijd, every historian loves a good story. Het gaat natuurlijk uiteindelijk ook altijd over verhalen en verhalen vertellen. En ik denk dat de balans tussen die twee, dat is... daar gaat het om. Dat is meteen een hele mooie brug, want de reden waarom dat we deze podcast opnemen is uw boek dat een tijdje geleden al verschenen is, samen met een album, Furfires, waar dat verhalen schrijven een belangrijkere rol speelt dan in veel andere academische histories. Ja, het is ook echt een publieksgericht boek, publieksgerichte geschiedenis geworden, maar wel wetenschappelijk verantwoord. Dat wil ik er wel gelijk ook even bij zeggen. Ja. Dus volgens de regels van het vak, maar wel op hopelijk een hele aansprekende manier. Laten we helemaal naar het begin gaan. Hè? Het boek ligt er nu, het album is er is ook een luisterboek, daar gaan we het helemaal op het einde nog kort over hebben. Wanneer is het idee gekomen om een muziekplaat op te nemen samen met een boek over de geschiedenis van uw familie? Ja, dat gaat een beetje gaandeweg. Hè. Dus er zijn twee liefdes die in dit project verenigd zijn. Dus opgeleid als historicus in Nijmegen. Dus eigenlijk maar zeer gedeeltelijk in Schotland. Amsterdam heb ik ook nog wat cursussen gedaan. Mm-hmm. Dus dat is een langere lijn in mijn leven. Ik begon eigenlijk dus met die middelbare schooldocent. Ja. En ik denk op, wat zal het zijn geweest? Dus midden jaren 20. Dus in de afronding van mijn proefschrift zei mijn nu echtgenote, toen nog vriendin, die zei, moet je niet eens wat met muziek gaan doen? Want ik had altijd heel veel muziek geluisterd, van huis uit. Niet om, dus er slingerden geen instrumenten rond, maar wel altijd platen. Ja. Van de Beatles vooral. Maar ik dacht altijd dat ik het geduld niet had om ook muziek te gaan maken zelf. Dus op een gegeven moment heeft ze me een gitaarwinkel binnen gesleept. En we liepen daar dus met een beginnersgitaar uit. Dus vanaf dat moment is dat een soort tweede spoor in mijn leven geworden. En concrete aanleiding, je hebt altijd een aanleiding nodig, dat zeggen de historici dan, voor een event. Dus de concrete aanleiding was het overlijden van mijn moeder, heel plotseling, waardoor je toch gaat afvragen van ja, wie ben ik eigenlijk en waar komen we vandaan? Ja. En iets eerder had ik al een liedje dat we over de sluiting van de mijnen in Limburg hadden geschreven. Het staat op ons debuutalbum uit 2019. Had ik voor L1 vertaald in het Limburgs dialect. Ja. En ik weet nog goed, want toen mijn moeder was overleden, dus mijn vader woont in Susteren, ik werkte en woonde in Nijmegen toen nog. Ik werk nog altijd, maar woon inmiddels in Roermond, zoals je weet. Dus de A73 reed ik heel vaak naar het noorden en weer naar het zuiden. En altijd muziek op. En toen kwam daar op een gegeven moment voorbij de Domela-passie van Meindert Talma. Die verenigt eigenlijk ook precies die twee passies in zijn persoon. Dus aan de ene kant geschiedkundige, historicus, aan de andere kant muzikant. En die heeft het leven van Domela Nieuwenhuis op muziek gezet. En toen op een gegeven moment viel het kwartje in die autorit. Toen dacht ik, verrek, want ik was natuurlijk al van alles uit aan het zoeken over mijn eigen familie. Op zolder van mijn vader bleek zich een heel groot familiearchief te bevinden. Nog nauwelijks aangeraakt, wist ik ook niet.
Ja, en dan beginnen de puzzelstukjes te vallen. Toen dacht ik, verrek, wat zou het mooi zijn om het, ook niet het algemene verhaal, het zijn natuurlijk altijd meerdere algemene, maar een algemeen verhaal over Limburg, vooral 19e en 20e eeuw, te vertellen aan de hand van familieverhalen en dan ook nog eens crossmediaal. Dus niet alleen boek, heel klassiek, maar ook en vooral muzikaal. En dat is eigenlijk volgens mij nog nooit gedaan. Ja. En dat vond ik juist daarom vond ik het heel fascinerend. Van hoe zou je zo'n familiegeschiedenis als een soort contragewicht tegenover Meindert Talma, die natuurlijk, Domela Nieuwenhuis is onder de streep toch een geprivilegeerd persoon. Daar gaat het vaak over in de geschiedenis, geprivilegeerde figuren. Terwijl de familiegeschiedenis van mij is eigenlijk, ik zeg dat ook altijd, spectaculair door niet spectaculair. Het is een hele normale, in veel opzichten familie geweest. Ik dacht, hoe zou dat gaan klinken? Hoe zou je dat kunnen verklanken? Ja. Nou, dat is uiteindelijk dus album met het boek geworden. Dat is ook de kern natuurlijk van sociale geschiedenis, hè? Om juist te kijken naar gewone mensen die een alledaags leven leiden. En net daarin, nu vergeet ik of het Weber was of Ladurie, zit ook een soort van heldendom. Het gewoon overleven. Het alledaagse en proberen om te gaan met een situatie en zo goed mogelijk proberen te bouwen aan je eigen toekomst en die van je kinderen. Ja. Nee, zeker. En dus in mijn werk als historicus zit sowieso al een actorperspectief. Dus het gaat bij mij, je kijkt ook naar structuren, je kijkt ook naar omgevingsfactoren die maken dat mensen bepaalde keuzes nemen. Ja. Maar onder de streep is die handelende actor, die zit er altijd wel in. We hadden daar gisteravond een heel aardig gesprek over. Zoals je weet zijn we ook met de herziening van de kanon bezig, de kanon van Limburg. Ja. En we hadden na al die jaren van corona, want we zijn in coronatijd begonnen, hadden we eindelijk een keer een etentje want we zijn richting de eindstreep aan het gaan, om de boel te bespreken. En daar zat ook aan tafel Theo Engelen, die is natuurlijk historisch demograaf, als je het hebt over sociale geschiedenis. En we hadden het precies over de balans eigenlijk die je tegenwoordig ziet. In de sociale geschiedenis gaat toch wel heel veel aandacht tegenwoordig uit naar, vanuit dat historisch-demografisch perspectief, naar grote patronen, heel veel statistisch materiaal, kwantitatieve analyses. Terwijl ook wij constateren van maar is het niet juist die historische actor die onder de streep keuzes maakt en de loop van de geschiedenis bepaalt in zekere opzichten. Hè? Dus, en dat is wel een perspectief dat ik in dat boek heel erg heb geprobeerd te verwerken en op de plaat. Hoe is het begonnen? Hè? Dus je had een idee, die interesse in de eigen familiegeschiedenis, het feit dat je ook als muzikant bezig waart, maar hoe begint je dan concreet? Is het begonnen met de verhalen of begonnen met liedjesteksten? Hoe steekt zo'n boek en zo'n album dan ineen? Ja, goede vraag. Een beetje op en neer, denk ik, tussen muziek en tekst en beeld. Het allereerste startpunt, en dat is wel handig altijd in zo'n familievraagstuk, was een stamboom die mijn vader als tiener had gemaakt. Oh ja. Heel oldschool nog uitgetekend op papier. Dus die woonde toen nog in de Rechtstraat en op de Stenen Wal in Maastricht. En mijn opa die voelde ook wel aan dat het interessant kon zijn om die familielijn wat verder uit te zoeken. Die stuurde mijn vader met, weet ik veel, een kwartje of een dubbeltje naar toen nog het Rijksarchief. Want daar lagen natuurlijk allerlei documenten opgeslagen die helpen om zo'n stamboom te maken. Tegenwoordig kun je heel veel digitaal. Ja. En dat is eigenlijk mijn eerste aanknopingspunt geweest. Want toen zag ik al gelijk van hoe ziet die stamlijn eruit. Volgens mij had u ook al links en rechts wat beroepen aangetekend. Oh ja. En toen dacht ik ook al, ik ben iemand die ook wel gelijk in structuren denkt. Dus toen dacht ik, hoe interessant zou het zijn als je per hoofdstuk en met het hoofdstuk eigenlijk ook een liedje, dus aan ieder hoofdstuk zit ook een liedje gekoppeld. Hoe interessant zou het zijn als je per hoofdstuk en dus ook liedje 1 generatie opschuift in je vertelperspectief. En dat je eigenlijk de mannelijke figuur, de veurvaaier, als primaire actor neemt, waaromheen je het verhaal bouwt. En dat begon eigenlijk al zo in mijn hoofd zich uit te kristalliseren dat je al vrij snel denkt, die muziek die kan daar misschien dan op meedijnen op die verhalen, zodat je die verhalen ook echt in muzikaal opzicht
uitgedrukt krijgt. Ja, en dan natuurlijk kost heel veel onderzoek, kost ook wel wat schrijfwerk, maar het is eigenlijk, het een heeft het ander wel echt versterkt. Ja. Dus, kwam ook een soort van selectieproces bij te kijken? Want ik kan me voorstellen, normaal als je een muzikaal album opneemt, dan heb je misschien 20 nummers, waar dat er uiteindelijk 12 van op de cd verschijnen. Is iets soortgelijk gebeurd bij dit boek, of waren alle verhalen het waard om verteld te worden? Waren alle nummers even goed om opgenomen te worden? Nee, uiteindelijk ben ik wel andersom gaan werken. Dus ik heb van tevoren, dus daarom is het ook echt een conceptalbum geworden. Ik heb van tevoren de lijnen uitgetekend. Welke actoren gekoppeld aan welke liedjes. En de liedjes zijn er dus ook echt bij en opgeschreven. Dus er is eigenlijk geen enkel nummer dat is overgebleven, zullen we maar zeggen. Okay. Je hebt wel in die hele familiegeschiedenis, in dat voortraject al de keuze gemaakt. Want eerst had ik 14 liedjes en 14 hoofdstukken voor ogen. In de plaats van 10. Ja. Maar op een gegeven moment dacht ik ook, omwille van de pragmatische keuze van behapbaarheid. Hè, want in zo'n familiegeschiedenis heeft alles met alles te maken. Met name als je hem ook iets breder en groter inzet. Dat ik dacht, ja, hier kan ik me dus ook eindeloos in verliezen. Ja. Dus ik heb ook vrij snel wel radicale keuze gemaakt. Van dit wordt het gewoon deze 10 verhaallijnen, 10 nummers erbij. Per hoofdstuk ook niet meer dan 8000 woorden. Want anders dan loopt het echt gruwelijk uit de hand. Ja, Dus, ja. En het onderzoek zelf, het archiefonderzoek zelf, dan ga je op zoek naar bronnen waar dat de familieleden in voorkomen, bronnen waaruit duidelijk wordt wat soort van leven dat ze geleid hebben, wat soort van werk dat ze hebben uitgeoefend. En vormt je dat dan om naar een liedjestekst waar je probeert om zo historisch accuraat mogelijk een verhaal te vertellen? Of hoe gaat dat in zijn werk? Ja, die verhalen die muzikaal verteld worden, die zijn wel waarheidsgetrouw. Mm-hmm. Maar goed, muziek is en blijft ook kunst. En ik heb ook al geprobeerd om juist die muziek voor de luisteraar te laten zijn als een sleutel, waardoor je als het ware die poorten van de geschiedenis inkomt. En dat betekent ook dat je wel hier en daar je vrijheden permitteert die je als wetenschapper niet zou kunnen nemen. Hè. Dus in een van de liedjes bijvoorbeeld, Cité Ouvrière, dat gaat over de bekende woontoren in Maastricht, gebouwd door de Regoes. Laat ik een van mijn voorouders, die heeft daar gewoond, een tweegesprek voeren met Poels, dus die in 1917 de noodkistrede heeft gehouden en daarin opkwam voor de arbeider en ageerde tegen de, in zijn ogen, verschrikkelijke woonomstandigheden in de binnenstad van Maastricht. Ja, een gesprek dat natuurlijk nooit feitelijk heeft plaatsgevonden. Exact. Maar, en bijvoorbeeld Bipot de Koning Regoe, dat is dan een liedje dat raakt aan de arbeidersgeschiedenis. Ja. Meer specifiek de manier waarop die hele familie betrokken is geweest in de aardewerkproductie bij de Sphinx. Ja. Daar heb ik uiteindelijk het vertelperspectief van een kopje gekozen, dat dus door de handen van mijn voorouders ging, om gevormd te worden en gedecoreerd te worden. Natuurlijk is dat kopje nooit precies in die volgorde in de hand. Om een afspiegeling te geven van de verschillende functies, of verschillende beroepen die er eigenlijk uitgeoefend werden. Ja, en het werk dat ze deden, precies. Ja. Dus zo kijken op een speelse, maar toch een historisch verantwoorde manier geprobeerd om het verhaal te vertellen. Als mensen het boek aanschaffen en de cd beluisteren, wat is dan, want luisteren naar de liedjes op de cd en bladeren tegelijkertijd door dit boek, is dat de beste manier om het te consumeren? Of zeg je, misschien mensen beter eerst het boek lezen, dan de nummers luisteren, of een hoofdstuk lezen en dan het nummer luisteren, of eerst het nummer en dan pas lezen? Wat is de beste manier om het te doen als mensen daar interesse in zouden hebben? Goeie vraag. Ja, het zal denk ik voor iedereen verschillen. Ja, dat is misschien een makkelijk antwoord, maar laat ik in ieder geval zeggen dat de sleutels zijn bedoeld, of de liedjes bedoeld zijn als de primaire sleutels. Dus de vorm die het uiteindelijk heeft, doet misschien anders vermoeden, omdat het is natuurlijk gewoon fysiek een boek. Ja. Met ook nog de cd erbij. Ja. Dus we hebben daar ook lang wel naar gezocht van hoe ga je eigenlijk de vorm kiezen zodanig dat je niet te veel informatie verliest. En uiteindelijk kwamen we toch weer hierop uit.
En daarmee zet je misschien de consumer, dus degene die het tot zich neemt, op het verkeerde been. Maar ja, ik zou vooral zeggen, ga eerst luisteren. Oké. Dus eerst het integrale album luisteren en dan pas het boek lezen. Ja, of terwijl je aan het luisteren bent, bijvoorbeeld naar de afbeeldingen kijken in het boek. Ja. Want tekst, afbeeldingen en muziek, die voeren wel een dialoog met elkaar, zullen we maar zeggen. Dus het ademt allemaal met elkaar mee. Ja. Maar goed, als je alleen 1 liedje wil luisteren en door het boek wil bladeren, dat is natuurlijk ook goed. Bij een conceptalbum denk ik ook altijd aan een soort van Roger Waters-achtige optredens. Dus een soort van multimediale optredens. Ben je daar ook mee bezig? Muziek live spelen, dan verschijnen er beelden, dan wordt er een verhaal verteld. Is dat min of meer hoe dat dit live een plek krijgt in uw repertoire? Ja, nog niet moet ik zeggen. Dus het heeft ook te maken met kosten. Dus als je zo'n productie wil draaien, dan is het gewoon ontzettend prijzig. Ja. Als je het goed wil doen, moet je ook allerlei artwork en visuals ontwikkelen. Dat haal je eigenlijk. Wij zijn eigenlijk maar een relatief kleine speler in een niche-markt in de popsector, zullen we maar zeggen. Dus dat halen wij er op dit moment niet uit. Ja. Maar het zou zeker interessant zijn om dat eens verder te verkennen. Maar ja, dat zou je dan eigenlijk in samenspraak met een boeker en zelfs al wat theaters moeten doen. Ja. Maar dan kun je wel een soort van totaalpakket aanbieden, waardoor dat mensen echt die multimediale ervaring hebben. Live op het podium ook meemaken. Nee, dat klopt. Ja. Dus wat we tot nu toe hebben gedaan, is eigenlijk deze liedjes inweven in de gebruikelijke manier waarop wij optreden. Dus ook met Engels. Dus ja, je rafelt het alles als het ware heen door het andere oeuvre. En het is vrij, het gaat eigenlijk om de muziek. Dus er zit niet heel veel opsmuk. Dus we hebben geen hele grote show live. Maar... Want in uw repertoire zitten natuurlijk ook Engelstalige nummers. Precies, ja. Die misschien, ik mag niet leiden in mijn vraag, dus ik ga hem anders stellen. Voelt het anders om deze nummers te spelen dan Engelstalige nummers? Ja, maar dat komt natuurlijk ook omdat deze nummers zijn het meest vers. Dus daar heb je misschien dan ook het meeste mee. Ja. Soms is het wel zo dat nummers die weet ik veel, 10 jaar of 8 jaar geleden heb geschreven, dat je daar krijg je gewoon een andere relatie mee, zullen we maar zeggen, op een gegeven moment. Simpelweg omdat de tijd overheen gaat en je andere muziek schrijft en brengt. Ik vind wel, als je het hebt over taal, want deze zijn natuurlijk Limburgstalig, dat is eigenlijk de taal van het hart. Ik heb wel het idee dat dat ook wel meespeelt in het speelplezier, dat ik extra voel nu als ik deze nummers breng. Ja, snap ik. Maar het is niet zo dat je een soort van, hoe noemen ze dat, historische ervaring hebt wanneer je de nummers speelt, waardoor dat je dichter bij die familiegeschiedenis zou komen, of dichter bij die individuele mensen zou komen uit je familie. Nou, misschien wel, dat denk ik wel. Ja. Zo ervaar ik het wel. Hè. Dus ik ben ook steeds meer richting, dus ik schreef ook altijd wel over dingen die in mijn dagelijks leven fascineerden of vaak tegenaan liep. Ja. Dus daardoor blijft het sowieso wel dicht bij je. En dat ga je onherroepelijk ook zien op het podium en horen. Dus ik ben niet iemand die schrijft over, zoals McCartney dat ook wel overigens briljant kon hoor, maar over bloemetjes en bijtjes en actoren in de krant. En, Ja. Dus het blijft altijd wel heel, heel dichtbij. Maar het is wel heel gloedvol, zullen we maar zeggen, die familiegeschiedenis. En ik denk wel dat je dat live ook wel ziet en hoort. Ja. Dat maakt het meteen ook moeilijker om na te denken over een eventueel vervolg hierop. Hè. Ik kan me voorstellen dat er heel veel verhalen zijn uit die familiegeschiedenis die nog niet verteld zijn. Is het mogelijk om Veurvaiers 2 te maken? Ja, het is wel mogelijk, maar ik weet niet of het er... Ik vind een herhaling van zetten... vind ik nooit interessant. Mm-hmm. Dus, en ik kan ook wel verklappen, in mijn hoofd heb ik ook al een nieuw project zitten. We zitten ook over een paar dagen wel in de studio om een eerste nummer te demoen en op te nemen. En dat gaat ook wel historisch gekleurd worden, maar wordt een stukje meer... Dus dat gaat veel meer worden in iets in de sfeer van geïnspireerd op... En ook nog wel duidelijk herkenbaar, maar iets minder in de detaillering vastgepind in die geschiedenis.
wordt denk ik het verhaal van één historische actor. Ik ga niet te veel verklappen, maar Nee, snap een ik. hele kleurrijke... Is het een Limburgs thema ook weer dit keer? Het is wel een Limburgs thema, Oké. maar deze figuur heeft zich ook op het internationale podium letterlijk bewogen. En om de een of andere reden vond ik, met dat idee speel ik nou ook wel, dat het daarom een Nederlandstalig deels project moet worden en Engelstalig. Oké. Maar niet per se, dat wil zeggen in de studio live misschien wel Limburgstalig, maar in de uitwerking in de studio zou ik niet gelijk zeggen Limburgstalig. Ja. Dat het dan waarschijnlijk net een iets breder publiek waarschijnlijk ook aanspreekt. Nee, hoe mooi het Limburgs ook is. Nou ja, en dat is natuurlijk het fascinerende. Kijk, wat je eigenlijk beoogt ook met zo'n Limburgs project. En wat dat betreft ben ik wel heel blij dat het ook bijvoorbeeld in NRC, bijvoorbeeld in Heaven Magazine, dus het zijn echt nationale podia, dus dat het daar als het ware een plek op heeft gekregen. Want wat je eigenlijk wil, is het de provincie uittrekken. Ja, het klinkt heel paradoxaal, maar zo werkt het vaak toch. Wij worden ook het meest geluisterd in Amsterdam en Rotterdam, gek genoeg. Helemaal niet in Limburg. En buiten Nederland. Je wil eigenlijk dat dat regionale verhaal wordt geïntegreerd als het ware en ook de klanken van het Limburgs in een nationaal verhaal. Ja, snap ik wel. Dat iets net door zijn regionale focus een soort van universele waarde krijgt. Omdat mensen er natuurlijk wel hun eigen regio in herkennen door het feit dat het anders is. Ja, nee, dat klopt. Maar tegelijkertijd beperk je je natuurlijk ook in je luisterpubliek en als je het hebt over speelplekken. Ja. Al moet ik zeggen dat en daarom vind ik het Nederlands ook wel een hele interessante gedachte. Dus met name streektaal of nationale taal is heel erg een opkomst in de muziek. Ja. Dus vroeger was het zo zijn wij ook begonnen. Dat is deels ingegeven ook door de Engelstalige muziek die wij luisterden, waarmee we zijn opgegroeid. En Be is dan mijn tweelingbroer en ik, Stijn. In het Engels begonnen, Beatles. Dus, maar ook omdat je dacht, was ook wel makkelijk ergens. Omdat je dacht, dan kan ik me achter... Ja, een andere taal. Een taal en misschien ook wel soms vaak het nondescripte dat daarmee gepaard gaat. Verschuilen. Terwijl als je schrijft in je mooierstaal, of dat nu Limburgs is of Nederlands, dan moet je echt met de billen bloot. Ja, dat je dan, ik kan me voorstellen dat het heel confronterend is om in een eigen taal dat komt echt super dichtbij. Ja. En ik denk des te meer als je het hebt over heel persoonlijke dingen uit de eigen familiegeschiedenis, dan maakt het waarschijnlijk nog moeilijker om tevreden te zijn over een liedjestekst. Dan zit je waarschijnlijk nog kritischer op jezelf. Kritisch. Misschien wel, ja. Al ben ik nooit niet kritisch, hoor. Was dit een moeilijker schrijfproces naar de nummers toe dan de Engelstalige dingen die je in het verleden hebt gedaan? Nee, ik vond het veel makkelijker. Dus eigenlijk, er zitten natuurlijk ook wel moeilijke aspecten aan, dus daar heb je wel gelijk in. Ook in een andere taal schrijven. Ja. Een hele andere klankkeur, heel andere ritmiek. Dus dat was wel een uitdaging. En daarom ga ik in het nieuwe project waarschijnlijk ook voor die aanpak kiezen. Al zing ik het iets meer los van die geschiedenis, letterlijk. Ja. De geschiedenis reikt je als het ware de onderwerpen en soms ook zelfs het vocabulaire aan. En dat vond ik ontzettend prettig, want het is niet zo dat je dat 1 op 1 overneemt, maar je gaat onmiddellijk daar wel mee aan de slag in je hoofd. Ja. En dat kan ook heel visueel zijn. Hè? Dus ik heb bijvoorbeeld heel veel liedteksten ook geschreven op basis van fotomateriaal gevonden bij het Sociaal Historisch Centrum in Maastricht. Ja. Je kent het goed. Ja. SACL. En omdat je daarmee gelijk al vaak een poëtische kant op wordt getrokken. Ja, tuurlijk. Ja. Dus in een van de liedteksten heb ik het over de piramides servies die beschilderd worden. Nou ja, dat is gewoon letterlijk wat ik zag op een foto van een vrouwelijke decorateur in het decoratelier van de Sphinx. Misschien om een beter idee te krijgen, het gaat ook twee nummers voorgesteld om te beluisteren, dat we dat nu zouden kunnen doen. Ieder nummer eventjes luisteren, dan even kort daarover te spreken, om juist eens na te gaan, waar is het op geïnspireerd, hè? Waar is het op gebaseerd? Begin maar met Bij Pottenkoning in Regoe, dus bij Pottenkoning in Regoe, dat is de bijnaam van Regoe, en dat begint met klokkengelei, en verder ga ik er niet veel laten we het eerst zeggen. luisteren, en dan als het zo...
het begoes met aard en klei. Dan maakte hij een schotel van, of een tasje wie mich. Peter Anton hoor opzichter, meester van het vuur. Hij hield de temperaturen bij in het riek van de Noaveus. In het kaartje Amelie, daar leken druimen, zie aan zie. Aan Katrien wordt vergulster, piramides stapelen servies, beschilderde zie met vaste handje, een bloemke hier, een bladje daar, drukster Maria Gertrud. Stenen decorator hier, over gemaakte motieven, op mijn biscuit wordt aangebracht. Door leke druimen, zie aan zie. Regoevaartwerk, vel en bondje, dat geeft de ganse wereld rondje. Boot de koning Regoe, schuike aristocraat. Boot de koning Regoe, in zijn aardewerken paleis in de Bosstraat. Ja, geweldig. Dank u daarvoor. Het begint met klokken die luiden. Ja, dus wat we hebben gedaan op het album is ook historisch geluid of historisch geïnspireerd geluid in te weven in het geheel. Waardoor je, als je eigenlijk naar de muziek luistert, dus dat is eigenlijk ook, daarom zeg ik ook, ga vooral die muziek eerst luisteren. Ook al gelijk, mentaal als het ware, je beweegt in die historische stad Maastricht. Ja, ja. Dus dit is precies de overgang van de rurale gedeelte in de familiegeschiedenis naar het industriële gedeelte in die familiegeschiedenis. Ook precies natuurlijk meedijnend op de meer algemene ontwikkeling van Limburg, van agrarische samenleving naar een industriële samenleving. En een van de eerste dingen die nieuwkomers in een stad destijds hoorden, die ze opvielen, dat was het andere klokkengeluid. Dat is op basis van de bestudering van dagboekfragmenten is dat aangetoond. En toen dacht ik al gelijk, oké, daar moet ik iets mee. Dus wat je hoort, dat is eigenlijk een van de klokken van de Sint-Servaas. Mm-hmm. Die hebben we gewoon geplukt uit historisch materiaal en wel keurig op de maat gezet. Want het moet natuurlijk wel passen. Die industriële ontwikkeling, je hoort ook langzaam die gitaar als het ware inkomen. Elektrische gitaar, dus het nummer hiervoor was vooral akoestisch. Ja, die elektrische gitaar komt na het einde toe met een klein beetje distortion ook opzetten. En van dus het wordt heel technisch hoor, maar van low-pass filter, met een low-pass filter laten we als het ware ook die hele industriële geschiedenis infaden als het ware. Dus die wordt er als het ware in meegezogen. Ja. Dus dat is eigenlijk zoals we het nummer hebben. En ook qua ritmiek, in vergelijking met het nummer dat daaraan vooraf ging, veel meer dynamiek, als een soort afspiegeling van het bijna monotone ook van de machines in de fabriekshallen. En wat dan interessant is, naar het refrein toe gaat hij eigenlijk in mineur, terwijl je daar meestal in majeur zou verwachten, dat heft mensen op, terwijl mineur
spreekt een soort van weemoed uit. Hè? Die dromen zij aan zij. Precies, dus er zit heel veel... Dat zei ook laatst iemand tegen mij blijkbaar. Die hoorde dat over de hele plaat. Zo'n thema als weemoed, vooral hoop. Die zei ook, dat klinkt heel erg ook letterlijk in jullie muziek door. En ik denk dat dit daar een heel goed voorbeeld van is. Hè? Dus het zijn toch plattelanders geweest die geconfronteerd zijn met de agrarische crisis in de jaren 1860. Ja, en die in een hoop op een beter leven waar ze zich aan hebben vastgeklampt naar Maastricht zijn getrokken. Ja, en daar natuurlijk terechtkomen in Quartier-Amélie. Hè, dus dat is ook een klein arbeiderswijkje dat de Rougous hebben gebouwd voor de arbeiders. Maar ja, ze komen natuurlijk terecht in wat al snel een hele vieze, smerige stinkstad is geworden. En in ook alle armoede die daarmee gepaard ging. Dus daarom het mineur. Ja, mensen vergeten vaak de keerzijde van de industriële revolutie natuurlijk. Dat het eigenlijk goed was natuurlijk voor de mensen die de fabrieken zelf in handen hebben, maar dat het een sociale tragedie was voor heel veel mensen die er moesten werken. Ook kinderarbeid, natuurlijk een van de dingen die voorkwam. Slechte leefomstandigheden. Ook daar is onderzoek naar gedaan, uitbraken van cholera en dergelijke. Zeker. Dus zij komen van een situatie of van een omgeving waar het leven een beetje in de maat van de natuur meegaat. Op het moment dat het licht wordt, begint het. Naar een leven in de stad waar dat alles heel strak door een klok met vaste uren per dag die gewerkt moesten worden. Onder omstandigheden die niet zo heel aangenaam waren. En ook leefomstandigheden en woonomstandigheden die niet... In ieder geval heel anders. Heel anders waren. Ja. Nee, zeker. En in die zin, dus wat ik in dit project heb gedaan, is aan de ene kant het bekende verhaal tussen aanhalingstekens, want hierover is natuurlijk al waanzinnig veel gepubliceerd, met name binnen de muren van het al genoemde Sociaal Historisch Centrum voor Limburg. Toch op een andere manier vertellen en zo andere betekenislaag toevoegen aan dat al bekende verhaal. Ik denk dat dit nummer daar een heel goed voorbeeld van is. Aan de andere kant heb ik ook, en dat is misschien het nummer waar we daar naar gaan luisteren, een goed voorbeeld van nieuwe verhalen vertellen. Laten we er dan meteen induiken. Dat andere nummer is Wieker Belangen. Wieker Belangen. En dat bleek een heel ander verhaal. We gaan er naar luisteren. Dus het afsluitende nummer van de plaat. Van statie tot waterbeurtje, de wal en de Albrug, in het oosten van Maastricht. Wieker Belangen, door houten weer aan vast, samen verroet, op naar het stadhoed, beton en asfalt griepen om zich her. Barsende voeren verschillen de veren van industrie af. De zuijerbrug erbij en ogen in het noorden. Wiekmotieven leven in de harten van de lu. De servaas afsluiten is eigen slecht idee. Beton en asfalt griepen om zich heen. Barsende voeren, verschillen veren van industrie af. Een voetgangersdomein en een nieuw gezicht voor de friedhof.
parkeergarages. Ze gidsen de Moorstad, de toekomst in. Een heel ander lied, hè? Een elektrische orgel zit erbij. Het wordt veel meer opengetrokken, bijna een soort van Amerikaanse singer-songwriter-achtige. Ja. Een heel ander lied. Dat was al het volgende, die gaan we niet luisteren. Dus meteen een heel ander lied, heel andere thematiek, bijna een liefdesbrief aan Wiek. Ja, dat is het eigenlijk wel. Hè? Dus het lied gaat eigenlijk, als je naar de grotere thematiek kijkt, over de ontwikkeling van Maastricht, van industriestad naar moderne woonstad. Dus bijna in alle nummers komt die publieke ruimte terug. We hoorden net al Quartier Amélie. Nou, dit gaat eigenlijk, je hoorde hier al aanleg van het voetgangersdomein, nieuw gezicht voor dus de renovatie van het Vrijthof. Dat hoor je daar heel erg in terug. En op microniveau, en dat speelt eigenlijk in die geschiedenis van Maastricht, zeker in de tweede helft van de 20e eeuw, de rol die Wiek daarin speelde of moest hebben. Mijn vader grapt wel eens, wij komen niet uit Maastricht, maar uit Wiek. Het is altijd een hele aparte dynamiek tussen Wiekeneren en Maastrichteneren. Dat is trouwens iets wat je wel vaker ziet, hè? Bij steden die eigenlijk doorkliefd worden door een rivier. Venetië is daar een heel, heel bekend voorbeeld van, waar dat er bloedvetes waren tussen de families aan weerszijden van de rivier. Zo erg zal het waarschijnlijk niet geweest zijn in Maastricht, maar het heeft wel iets. Hè? Het is een aparte entiteit, hè, Wiek? Zeker, dat kun je in bepaalde opzichten wel zeggen. En mijn grootvader, dus dat is eigenlijk de historische actor in dit figuur, die is ook echt in Wiek verder groot geworden, zou je kunnen zeggen. En dat zijn wat onbekendere verhalen van de Maastrichtse geschiedenis. Hè. Via hij was middenstander, had een meubelzaak in de Rechtstraat. Werd op een gegeven moment voorzitter en medeoprichter van de wijkraad Wieker Belangen. En die kwamen op, de naam zegt het al, zo heet het nummer ook, Wieker Belangen. Voor de belangen van Wiek in een Maastricht dat al maar groter werd. Dat grote infrastructurele projecten, met bijvoorbeeld de Noorderbrug, moest aanleggen om het te kunnen voldoen aan die bijvoorbeeld het toenemende vervoer in die stad, parkeerproblemen, noem het maar op. Dus het is aan de ene kant een soort liefdeslied inderdaad aan Wiek, van Statie tot Waterpeurtje. Hè? Dus, aan de andere kant is het ook een soort protestsong, dus dat zit er ook wel een beetje in, met name in de tekst. Dus op de bres voor Wiek. Ja, dat is wel die Amerikaanse Dylan-achtige invloed, hè, van het nummer. Ja, nee, zeker. Ja, dus dat aspect, dat zit hem dan misschien met name in de toetsen en de ritmiek van die akoestische gitaar. Uiteindelijk heeft hij dus nog in de politiek vergeschopt. Dus hij is wethouder van openbare werken en sport geweest, mijn grootvader. En dat zijn van die aspecten, daar ben je dan in geïnteresseerd. Hè? Dan ga je literatuur overzoeken. Hoe zit het met die middenstandsgeschiedenis van Maastricht? Hoe zit het met de politieke geschiedenis van Maastricht? Daar is zo eigenlijk nog heel weinig over bekend. Dus zo hoop je eigenlijk ook via dit project wat nieuwe wegen te openen in het landschap van de geschiedschrijving. Ja, het is, ik vind het een heel interessant project. En dat is ook waarom dat ik daarnet al vroeg, komt er ook een opvolger of wordt hier nog iets mee gedaan? Omdat het zodanig interessant concept is om geschiedenis, of het nu eigen familiegeschiedenis is of ruimer dan dat gaat, ook in te zetten als een soort van muze, hè, voor kunstuitingen, zullen we dat maar heel ruw zeggen. Bij schilderkunst zien we dat veel sterker. Bij muziek heb je dat ook wel af en toe, maar ik kom het niet vaak tegen in dit soort van geconcentreerd format. En dat is ook waarom ik heel blij ben dat je naast die crossmediale geschiedenis nog verder zet in een luisterboek dat ook al online staat. Ja, dus dat hebben we eigenlijk in het hartje van de zomer uitgebracht. En ook daar weer, het is niet een luisterboek in de enge zin van het woord. Heel veel mensen zeggen ook, heb je dat ding helemaal zelf in zitten spreken? Nee, vond ik ook niet per se heel interessant. Ja.
Het is een vrouwenstem, als ik me niet vergis. Ja, maar het is dus niet echt een luisterboek. Dus van A tot Z het boek. Het is ook niet een podcast zoals we die hier hebben. Dus eigenlijk spontaan reagerend op elkaar. Het hangt er een beetje tussenin. Dus in feite komt het neer op de liedjes van de plaat. Voorafgegaan door short stories. Dus dat zijn eigenlijk de hoofdstukken uit het boek, maar dan gecondenseerd. Ik had gezien, ieder deeltje is 5-6 minuten ongeveer, dus heel behapbaar. Ja, dus het is 2 minuten denk ik introductie. Ja. En om het ook een beetje de provincie uit te trekken, heeft inderdaad een goede collega en een vriendin van mij, die komt oorspronkelijk uit Rotterdam, een hele mooie stem. Die heeft het ingesproken. Die was zo aardig en vriendelijk om dat te doen. Zelf cultuurhistorica aan de Open Universiteit. Ze promoveert op Sinterklaas. We zitten vlak voor Sinterklaas. Maar dan is dus eigenlijk ontstaan een ontwikkeling van het feest in de 19e eeuw. Ja. Maar ik wil maar zeggen, die had ook wel enige affiniteit met geschiedenis en met cultuur. Ja. Dus, het lijkt me wel belangrijk bij dit soort van projecten, als je ze toch verder wilt zetten naar een publiek, dat je dat wel doet op een manier die respectvol blijft voor de historische context. Dat je er niet zomaar een mediaproduct van maakt. Hè? Want het wil duidelijk meer zijn dan alleen dat. Ik heb de cd al met veel plezier geluisterd. Ik heb het volledige boek nog niet uit, dus daar moet ik mij wel nog gaan wijten. Daar ga ik dan heel eerlijk in zijn, omdat er nog andere dingen zijn die ik spijtig genoeg beroepsmatig moet lezen. Waar ik ook naar uitkijk, is uw bijdrage hopelijk volgend jaar in het jaarboek. Over hoe dit tot stand is gekomen op een manier die respectvol is voor die historische bronnen. En op een manier die fictie of deels fictie of een kunstuiting eigenlijk verbindt aan die historische werkelijkheid. Nee, daar gaat het om. En dat was natuurlijk eigenlijk ook de crux van dit verhaal. Om ook te onderzoeken waar fictie ophoudt. Of ik moet omdraaien, waar feiten ophouden en fictie beginnen. Ja. Ik denk wel dat er veel, ook voor Limburg, nog te halen valt in de overlap of de connectie tussen kunst en wetenschap. Het zijn 2 domeinen die op het eerste oog misschien heel verschillend zijn. Waarin actoren op een eigen manier zoeken naar waarheid, wat dat dan ook is. Maar ik denk zeker dat er een stukje overlap zit die voor beide gebieden heel interessant kan zijn. Hè? Want je leert door meer artistieke invalshoek ook andere vragen stellen weer, onderzoeksvragen aan het verleden. Ja, vragen die ook vaak verdwijnen of weg hebben op het moment dat je een heel cijfermatige benadering hebt. Zeker vanuit een heel geaggregeerd niveau kijkt naar geschiedenis. Maar dat mensen die sterven cijfers worden in een grafiek, terwijl dat daar ook een heel persoonlijk verhaal achter zit natuurlijk. Of mensen die gewoon werken. Ik ga nu naar sterven omdat ik zelf bezig ben met ziektes natuurlijk. En dat maakt het wel heel mooi. En op die manier kunnen die 2 ook heel mooi inhaken op elkaar. Zodat je de microstoria eigenlijk hebt, het kleine verhaal binnen die grotere context. Waardoor dat de gelaagdheid en die nuance die vaak bij mensen ook ontbreekt. Hè? Het genuanceerd nadenken over geschiedenis in plaats van met bepaalde stereotypes. Exact, nee dat. Ja. Ik denk ook dat we in Limburg nog, als je kijkt naar vorm, veel te conservatief zijn. Dus veel te terughoudend. We moeten denk ik durven ook om dit soort grenzen open te breken. Ja. Ook omdat we denk ik wel de plicht hebben om geschiedenis op een aansprekende manier te blijven vertellen. Ja, zeker. Ja. De verhalen die daarmee verknoopt zijn. Ja. Ik denk dat historici en academici in het heel daar heel veel van kunnen oppikken. Het werk dat we doen en het onderzoek dat we doen moet naar een breder publiek. Ja, zodat mensen er ook profijt bij hebben en niet alleen een soort van ivoren toren blijft zweven van publicaties die dan vaak toch niet door zo heel erg veel mensen gelezen worden, los van het harde werk van Nee, dat is ook zo. Kijk, je hebt natuurlijk la polar en wetenschap moet in zekere zin ook bestaan bij de gratie van wetenschap, maar tuurlijk. Zeker als er veel publieksgeld ingaat, en dat gaat er aan universiteiten of universitaire instellingen of regionale het Sociaal Historisch Centrum ook, tuurlijk. Dan heb je gewoon een plicht om ook betekenis in de maatschappij te laten landen. Ja. En dan kun je inderdaad niet in je ivoren toren blijven zitten. En dan heb je dus ook andere vormen nodig, denk ik. Zeker in de hedendaagse wereld, die heel erg op beeld en geluid georiënteerd is. Ja. Ja.
om letterlijk nieuwe registers te openen, zodat dat verhaal landt in de samenleving. Ja, lijkt me een heel mooi punt om op te eindigen. En ook Veurvaar is een heel goed voorbeeld van hoe dat in de praktijk omgezet kan worden. Mogen het inspiratie zijn voor toekomstige generaties, historici, auteurs en muzikanten. Dank je wel.